ziet mij dus al op de televisie en toen zeg ik een bandje die kanker heen. En wat gebeurt er als kanker heeft? Nou, dan rekken ze al die hier kwijt en wimpers en wenkbrauwen en dan rekken ze al je kwijt. Want die hier die valt er al uit en dan was het helemaal keel, dus hij is helemaal geen hier meer roer. En toen? Ja, ik dacht, ik vind het zielig via die band, dus ik liet mijn hier eraf knippen en ik jou dat toen die band, die kanker had. Maar wat gaan ze dan wel met die hier? Ja, dan gaan ze, maak je 12 vlagjes en dan knippen ze eraf en dan gaat het naar fabriekers en dan maak je ze daar een broek. En waarom dacht ze nou, dit moet ik doen? Omdat ik het ook wel zielig vond en zo. Dus toen dacht ik doe dat ook. Ja. Via die band. Ja. Wel aardig van die. Ja. I don't mind it when you bring out the best in me, when you show your expertise, when the night always ends with a fight. I'm excited that you wanna let me. Nee, dan een beetje boblijn en dan gewoon wat laagjes erin. Ja. En als je alleen wat met de pony dan wat kwapper langer horen. Ja. Ja? Je stuurt zelf wel een eind achter de sloer, dus. Nee. Nee? Dat is maar net zo weer scheid, hè? Eerst Nee, dat mag maar net, hè? Nee. Ik ben geen jonkje. Precies. Nou, ik doe maar ze maar aan. Ja? Dat komt helemaal goed. Dat is goed, I joh. don't mind it when you bring out the best in me, when you. Oh, dat heb ik, ja. Ben wie weer? Excited that you wanna let me. I like it when you Ik maar. can I have something. Wil wie hem zeggen? Dus dat bezig. Hoe viel dat? Vind ik wel lekker. Waarom was het nou in de doos? Ja, zij sturen we hem op. En wat is dat voor brief? En dan stel je dingen in, zo. Als ze er misschien bleed van werken of ja, mijn heer en zo. Oké, dus die is voor... Het bandje dat het krijgt. Oké, en was dus een stukje voorlezen? Lieve mensen van de stichting Haarwensen. Ik ben Gerrie en ik ben 10 jaar oud. En ik stuur jullie mijn haar op omdat ik graag andere zieke kinderen blij wil maken. Ik hoop dat jullie met dit haar iets moois kunnen doen, zodat er iemand ook kan genieten van mijn haar. Groetjes en liefst Gerrie. We zijn hier in het provinciehuis, in de Steerterzaal, de Sanem Steerterzaal. Daar zitten 72 familiewapens in van alle grietmannen uit het vroegere Friesland. En dat we in dusdanige steert dat het alweer al bladderig en nu zijn wij met ons bedrijf bezig om alles weer te restaureren en weer nij te maken. Mooi putje. Dat is inderdaad een heel mooi putje. Daar ben ik wel een beetje trots op dat we dit doen maaien, want dat komt net alle dagen voor. Ik ben nu wat een kleuren bijmengen. Dus jou moet in die kleuren nou maken? Ja. En dan moest eerst uitdokteren wat voor kleuren nou erin zitten. Nou, en dan moest je dus nooit proberen te maken. En alleen nog ieder wapen is haast weer verschillend. Dus dan moest iedere keer weer een beetje meer zwart, een beetje meer wit, een beetje meer blauw. En dat is iedere keer even wat uitdokteren. Je krijgt net een liter oranje maken. En, nee, ja, dat kan wel. Maar dat komt met het wapen dan net helemaal goed.
En waarom ben je ook nog krijg de verf mengen? Nou, daar hebben ze mij dat promoveerd, want ik weer met de eerste kleur begonnen te mengen. En toen zei ze, je dan een mooi trui, jongen. En nu zit ik er een beetje mooi. Maar dat is niet erg. Alleen het taakse. Ja. Ja, vind je dat verf mengen dan net zo leuk? Nou, ik schilder heel ouder als ik nou eerlijk ben. Ja. Dus zei je jou eigenlijk een beetje te pakken. Nou, saaier is nou ik ben niet. Dus dit is de mooiste put van de hier? Dit is de mooiste put van de laatste jaren. Ja, dat zo? Ja. Waarom? Omdat het net zo vaak voorkomt. Hè. We doen wel eens tjerken, maar net in deze grutte, hè, omdat het 22 van die wapens binnen. En dat komt echt een protte vakkennis bij te zien. Nou, dat is hier in voldoende mate onwijzig. Dus het gaat heel mooi. Dus waar is wat oors als een casino? Dit is weer eens wat oors als ik kan zien. Maar dat doet wel lekker goed, hè? Ja? Ja. Wat denk je nou net dat je straks als een boeten opsteekt in de schilder hier van waar ben ik mee bezig? Nee, want zie, het schildervak, hè, dat is iets vak, dus wij vinden alles mooi. Dit is mooi, maar een casino verven is echt mooi, want het knapt het altijd op.